Welkom terug, beste Pokémon Hunters. Vandaag gaan we de nieuwe sets overlopen van Sun and Moon Burning Shadows. We gaan direct beginnen met kaars nummer 1 en dat is een Caterpie. Dan hebben we een Metapod. We hebben een Butterfree. Hola. Grote Butterfree. Dan hebben we Oddish. Gloom. En dan hebben we Wyplum. Zijn ability zegt, als deze Pokémon een actieve Pokémon is, je tegenstander zijn actieve basic Pokémon kan niet aanvallen. Het is wel een handige kaart tegen, ja, tegen EX'en, maar die gaan er natuurlijk uitgeroteerd worden. Tegen sommige EX'en zoals Tapu Lele, zou hem heel handig zijn. Dan hebben we Tangela, Tangrowth, Lidiba, Lidian, dan hebben we Heracross, en dan hebben we Pansage, Simisage, New Spider, dan hebben we de grote spin, Arakuanid, dan hebben we onze vriend Wimpots weer. En samen met een Galisopod GX. Deze Pokémon, zijn eerste aanval is 1 grasenergie. First impression. Deze aanval doet 30 plus. This attack does 90 more damage if this Pokémon become your active Pokémon during this turn. Als deze beurt, deze Pokémon uw actief Pokémon wordt, doet je 90 schade meer. Dan hebben we nog een aanval van gras en 2 kleurloos. Armor Press voor 100 schade. During the opponent's next turn, this attack does take. Oh, this Pokémon takes 20 less damage for your opponent's attacks. Dus volgende beurt krijgt het 20 minder schade. En zijn GX aanval is ook 1 gras en 2 kleurloze. Met Crossing Cuts GX. 150 damage. En je mocht deze Pokémon wisselen met een van uw bankpokémons. Dan gaan we naar de vier pokémons. We hebben Charmander, Charmeleon en natuurlijk hebben we dan Charizard GX. Het is gewoon weer een reprint van Charizard EX. Dat is een Winattack en Christmas Storm. Dan hebben we Ho-Ho EX. GX. Wat heb ik gezegd? EX. Ah, GX. Dat is echt altijd te veranderen. Dan hebben we Pansier, Simisear. Dan hebben we nog Heatmore. Zijn eerste aanval is wel interessant. Twee kleurloze aanval, moet ik zeggen. Twee kleurloze energies. Je mag twee coins flippen. For each head, put a card from your discard pile into your hand. Zodat je kop daar gooit, mocht hij één kaart van natuurlijk de spel terugnemen. Dan hebben we Salazzle GX. Salazzle. Shizzle-dizzle. Little. Deze eerste aanval is 2 vuur. En de aanval is 50 maal. Dus elke prijskaart die je al genomen hebt, doet hij 50 schade meer. Dus met 4 prijzenkaarten aan het moment, dus deze aanval 200. Voor mijn vingers aan het door. En dan hebben we nog voor 2 vuurenergies een Heatblast van 110. En dan hebben we de GX aanval, ook 2 vuur. Dat is Queen's Haze GX. Discard all energy from your opponent's active Pokémon. Dus je moet gewoon alle energies discarden van je tegenstander zijn Pokémon. Dan hebben we nog een verrassingspakket. ten eerste aanval is precies interessant. 1 vuur, 1 kleurloos. Flamecloak, 30 damage. Attach een fire energy van je dispel. Dat is, is een vuur energie van je dispel aan deze Pokémon. Dat gaat natuurlijk niks meer dan. Dan gaan we naar de water Pokémon. Water Pokémon. Verre van. Alhoewel, Vulpix.
De eerste aanval heb je helemaal geen energie voor van doen. Voor Publish Snow. Flip a coin, resets your open sector Pokémon is now asleep. Dan hebben we Ninetales. The ability prevents all effects of attacks, increase damage done to this Pokémon by your opens, Pokémon GX and Pokémon EX. Dus op deze Pokémon kan gewoon geen enkele GX of EX Pokémon aanvallen. Welke dan? Swigoon denk ik dan? Ja, Swigoon. Dus natuurlijk met hulpmiddelen zoals Rangers, was Rangers? Pokémon Rangers, naar Blitz. Ik weet het niet eens. Of Haborder, Haborder. In ieder geval is het. En dan zet ook alle Blitz uit. Dan hebben we Mr. Mime? Nee, dat is damage voor de bank beschermen. So, Horsea, Syndra, Kingdra. Dan hebben we een Magikarp. Nee, geen Magikarp. Dan hebben we nu Magikarp. Dan hebben we nu Magikarp. Magikarp. Dan hebben we nu Magikarp. Stop! Nu Magikarp, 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 Magikarp. Technische problemen, even genoemd. Magikarp is ontspartel in een bad. Hij is ontsnapt. En nu is Magikarp. We hebben hem gevonden. We gaan over naar Gyarados. Deze. Deze aanval twee kleurloze energies. Printing Anger. 50 mal damage. Dat attack doet 50 damage times the number of Magikarps in your dispile. Dus voor iedere Magikarp in een dispile doet deze Pokémon 50 schade. Nu slecht. Tweede aanval is niet echt interessant. We gaan over naar Meryl. Azumarill. Nee. Azumarill. Oh! Ja, dat hebben we al gezien. Dat is voor de snelle kijkers, hè. Azumarill. Ability, Trick Fat. Any damage on Trick Fat, man, thank you. Any damage on this Pokémon by opens. Water of vuur, denk ik, Pokémon's attacks reduce by 30. Dus 30 minder schade van vuur en water Pokémon's. Dan hebben we Pampur, Simipur, Brookfish. Nee, daar hebben we Clownfish. Fang Nemo. Dat is echt een Clownfish, hè. Dan hebben we... Dory? Bijna, dat klopt. Tapu Fini G. Eerste aanval, inkleurloze energie. En Aqua Ring. 20 damage. You may switch this Pokémon with one of your bench Pokémon. Gewoon 20 schade en dan mocht u Pokémon wisselen met een bank Pokémon. Aqua Ring was normaal een andere aanval. Dat was een vierde aanval, dacht ik normaal. En dan hebben we nog... 2 water energies en 1 kleurloze energie voor Hydro Shots. Dus kaart 2 water energies in deze Pokémon en doet 120 schade op 1 van je opponent's Pokémon. Dus je mag gewoon kiezen op welke Pokémon je 120 schade doet. En dan hebben we nog voor 1 water energie de Tapu Storm GX. Shuffle your opens active Pokémon and all cards attached to it to your opens deck. If your opens has no bench Pokémon, this deck fails. Zo mag gewoon nu tegenstanders en actieve Pokémon in de deck scheuren, maar alle kaarten erbij. Behalve als ze geen bank Pokémon meer heeft, dan mag dat deze aanval niet. Dan gaan we over naar onze legendarische Pikachu. Pikachu. Dan gaan we over naar grote Pikachu. En Raichu. Nee, ik zie een Krogunk. Ja, dat dan hebben we onze Agdabuzz. Buzz, buzz, buzz. Electrifier. Fire, fire, fire. Tino. Electric. Dan hebben we Electro. Ja, en dan een trick gaan we Electric. Dan hebben we Togedemaru. Dan hebben we Slowking. King, king, king. Wobblefet, zonder ability, voor Wobblefet is wel een meter. Ja, eigenlijk valt nog mee. Shadowy Knots, 50 maal damage. Dus dat doet deze aanval dus 50 damage voor each energy. In your,
Ja, weet je. Ik snap hem niet goed. Ja, op een set heeft Pokémon. Voor iedere kleur was anders, denk ik. Ja, oké, we gaan verder naar de Vipers. Duskull. Dusculops. Dan hebben we Dusknaar. Dusknaar heeft een goede ability. Als eens per beurt mocht je deze ability gebruiken, mocht je naar tegenstanders een hand kijken, dan mocht een basis Pokémon die hij vast heeft op de bank liggen van de tegenstanders en 30 schelden opleggen. En dan hebben we nog zijn aanval, 1 psychic en 2 kleurloze energies, Mindjack, 30 plus damage. Voor ieder... Ja, voor ieder. Ja, dit attack doet 30 more damage voor each of your opponent's bench. Een pinch. Een pinch en een zwarte. Voor iedere bank Pokémon hij heeft liggen, doet hij deze aanval 30 meer schade. Dan hebben we Krogunk, Toxicroak, Venipede, Whirlipede. Nee, we hebben niet. Whirlipede, niet dan. Scolipede. Piet. Piet. Dat is fijn. Piet. Mielstik. Piet. Voor één slechte energie mocht je 3 kaarten trekken. Sandy, guest. Sandy. Voor de vrienden Sandy. En dan zitten we met Paddlesand. En dan hebben we de eerste Psychic Jeeks Pokémon. De Necrozma Jeeks. Ability prevents all damage done to this Pokémon by attacks from safe Pokémon. Kleurloze Pokémon, denk ik. Ja, de Colorless Pokémon. Eerste aanval, 3 kleurloze energies, Prismatic Bursts. Deze aanval doet 10 plus. Discard all P-energies. Wat P-energies? Ja, ik weet het niet eerlijk. Psychic zeker? Een P? Nee, dat kan. P-energies. P-P. Dus attack doet 60 meer damage voor ieder energie het discard. Dan hebben we nog een GX-aanval voor 3 kleurloze energies. Black Ray. This attack does 100 damage to each of your open spoken EX en GX. Dus, heel goed. Dan hebben we een Machamp GX. Machamp is Machamp. Dan hebben we Rhyhorn, Rhydon, Hyperior, Lunatone. Doen, doen, doen. Zonder op. Rioli. En dan komen we uit met Lucario. Zijn ability. When you play this Pokémon from your hands to evolve one of your Pokémon during your turn, you may prevent all effects of your opponent's attack, inclusive damage. Don't do this Pokémon until the end of your opponent's next turn. Dus als je Rioli wilt evolueren, kan geen enkel effect of aanval op deze Pokémon uitgevoerd worden. Dan hebben we Sauk, dan hebben we Crabrawler, Crabominable, Linkarok in nachtvorm, en dan hebben we Linkarok in dagvorm, dan hebben we Mudbray, dan hebben we Mudsdale, dan Pansdominion, weer al. Zonder ability te lezen. En dan hebben we de grappigste Mush Shadow GX. Geen Mushmallow. Altijd erop. En dat ability. It's Shadow Hand. This Pokémon can use this attack. Use the attacks of basic Pokémon in your pile. Maar moet wel de juiste energie hebben daarvoor. Dus deze kan gewoon alle aanvallen kopiëren van de Pokémon die nu in het kaart liggen. Dan hebben we nog voor 2 vechtenergies een kleurloze energie, Beatdown, 120 damage. En een GX aanval, 1 vechtenergie, is Peerless 100 Blows. 50 damage, this attack, dus 50 damage times the number of basic energies attack to this Pokémon. Dus voor iedere energie die aan deze Pokémon hangt, dus 50 schade meer. Dan hebben we
Alolan Elfata, Alolan Renegade, Alolan Grimer, dan hebben we Alolan MacGX. Voor 1 dark energie en 2 kleurloze energies, Chemical Breath, 10 plus damage. This attack does 50 damage for each special conditions affecting your opponent's active Pokémon. En dan hebben we nog 2 dark energies en 2 kleurloze energies voor Crunch, 120 damage en discard 1 energie attached to your opponent's active Pokémon. Dan hebben we een GX aanval, waar je geen energies voor kan doen. Try Hazard GX. Choose one of your opponent's bench Pokémon and switch it is her active Pokémon. This new active Pokémon is now paralyzed, burned and poisoned. En dan hebben we Sneasel en Weevil. En dan hebben we een Darkrai. En dan hebben we een Darkrai G. En als je je turn één keer per beurt mocht je een Dark Energy uit de dispelkaart nemen en aan een bench Pokémon halen. Je hebt 2 Dark Energies en 1 kleurloze energie voor Dark Rift, 130 damage. Dan hebben we nog een keer 2 Dark Energies en 1 kleurloze energie voor een GX aanval. Dead End GX. If your opponent's active Pokémon is affected by special condition, that Pokémon is now knockout. Dat is eigenlijk niet echt goede kaart. Dan hebben we een Inkay, een Malamar, een Rals, Kirlia, Hanimar. Als je doet een turn, you may attach one fairy energy from your hand to another Pokémon. Dus met deze ability mocht je een extra energie aan de Pokémon hebben. Over Inferi Energy, Infinity Force, 30 maal. Deze is eigenlijk gewoon 30 maal hoeveel energies er aan beide Pokémon's hangen van de actieve Pokémon's. Dan hebben we nog een Ability, een GX aanval, Inferi Energy, Twilight GX, search your discard pile voor 10 cards. Show them to your opens and shuffle them in your deck. Je moet gewoon 10 kaarten uit je dispel zoeken. Dan hebben we Yancy, Cutiefly, Rimombi, Moral, onze vriend, Synotiek. En dan hebben we de draaksoorten Northern GX. Eén dark energy en één kleurloze energy. Distort, 50 damage during the open next turn. Opponent can play any item cards from their hand. We hebben een nieuwe seismitoot gevonden. En dan hebben we nog een psychic energy, een dark energy, een kleurloze energy voor Sonic Boom, 120 damage. During opponent's next turn, your opponent can play any special energy cards. Like in text slecht. En dan hebben we voor dezelfde energy Sonic Boom Burst GX. Dat ik dus 50 damage op each of your opponent's Pokémon. Waar dat deze aanval nu een GX aanval geworden is. Terwijl in X en Y reeks dat gewoon een aanval was. Dan hebben we Psyguard. We hebben Origin, Porygon, Porygon 2, Porygon Z, Hoot Hoot, Noctowl, Boofrant, Noibat, Stuffle, Beware. Beware the bear. Ja, en dan komen we aan de supporters. Dat is de Rola. Which one of your Pokémon that has any damage counters on it and all cards attached to it in your hand. Dan hebben we Bodybuilding Dumbbells. De stage 1 Pokémon. This card is attached to get 40 more HP. Dan hebben we een escape rope, dan weet iedereen wat dat betekent. Dan hebben we Guzma. Switch your opponent's active Pokémon with one of their bench Pokémon. Then switch your active Pokémon with one of your bench Pokémon. Een soort Lysander, maar dan ook op uw eigen Pokémon. Kiawi. Search your deck for 4. Vuurenergie en attacken toe een van die Pokémon.
Dan moet je de schudderen en je beurt eindig. Dus mocht je niet afvallen. Dan hebben we Lava. 50 damage schudden voor een water Pokémon. Dan hebben we Mons Lanakina. Iedere actief Pokémon heeft 1 kleurloos energy. De 3 kost minder. Ik heb bij 2 keer hetzelfde zeggen. En dan hebben we Olivia. Mocht aan haar 2 GX Pokémon zoeken in de deck en in de hand steken. Dan hebben we Plumeria. Dus kaart 2 kaarts. Van mijn hand. En vuur. En vuur doe je discard. Een energy en 1. Discard 2 kaarten van uw hand. Je doe discard. Wat energie van jou? Ah ja, ik snap het. Ja, dat is wel een beetje omhoog. 2 kaarten uit je hand weggooien. En dan mag je 1 energie van 1 of je tegenstanders Pokémon discarden. Dus jij moet 2 kaarten van je hand weggooien voor een energie van je tegenstander te discarden. Maar nu gaat het op een minuut over gedaan. We hebben Poe Town. Poe. Po. Poep. Whenever any player plays a... Ja, laat maar. Ja, toch? From their hand to evolve one of their Pokémon, put 3 damage counters on that Pokémon. En als je Pokémon gaat leren, krijg je 30 schade. Dan hebben we Rotom Deck Pokéfinders Notes. We gaan de top 4 van je deck zien en ieder volgende leggen dat jij bent. We hebben Sofolas. Discard 2 kaarten van je hand, so you can draw 4 cards. Super Scoop Up, reprint. Tormenting Spray. Choose a random card from your opponent's hand. Your opponent reveal that card. Reveal supporter card, discard. Weakness Policy. Wiki. Wiki. Each player counts the cards of in their hand, shuffle those cards in the deck, and then draw that many cards. Next, wow. Visual button. If the Pokemon discards is attached to your active Pokemon and knock out by damage from your opponent's attack, move up to 3 basic energy cards from this Pokemon to one of your bench Pokemon. And you go over now the Lords. Oula. We vliegen door. Holy Support. Tapu Bulu. Full Art. Hoho. GX Full Art. Salazzle GX. Oei, daar is geen Salazzle. Oei. We ontbreken onze Salazzle. Misschien erachter. Kijk een keer. Ah, kijk dan. Oh, dat is een surprise. Ah ja. Dus deze is Charizard en dan heb je Salazzle. Dan hebben we Tapu Fini. Necrozma. Machamp, Lycanroc, Machado, Muk, Darkrai, Haribar, Noivern, Noivern, en de Villars supporters, Ashalola. Nee, je zit er niet. Ashalola, nu. Guzma, Kirby, Plumeria, Sofolosis, dat is mijn favoriet. Wiki. Sweet. En dan hebben we de Rainbow Rare, of hoe je het ook mag noemen. Nog een keer dezelfde. Dan hebben we nog een keer Holy Support. Tapu Bulu. Charizard. Salazzle. Tapu Fini. Necrozma. Machamp. Lycanroc. Machado. Muk. Darkrai. Haribar en Noivern. En dan komen we uit voor de Secret Rares. Bodybuilding Dumbbells. Choice Band. Skip Rope. Multi Switch. Rescue Stretcher. En Super Scoop Up. Als items, nu gaan we over naar de Secret Rares. Energies. Fire. Dark. Fairy. Alle beste mensen, dit was onze over... Review. Over review. Is een review van deze serie Burning Shadows. Dat de vierde uitkomt. Ja. Ja, de vierde. Ja. Peace.
Augustus. Zeker wil je het weten als jullie deze kaarten kopen, wat jullie voelen in de comments. Als ik ook het weten wat jullie vonden van deze review. Zeker een duimpje omhoog. En abonneer zeker en vast voor de nieuwste video's niet te missen. En dan kan het volgende keer weer. Doei!